Goedemiddag. Deze mag het? Ja, het is een goede gebak dus. Ah ja, graag. Alsjeblieft. Wat doe je? REPROPOL staat voor From Reactive to Proactive Management of Police Services. Het doel van dit project is om voorspellings- en planningsmodellen te ontwikkelen die de politie in staat stelt om efficiënter te opereren. Dat wil zeggen, meer veiligheid creëren zonder dat de kosten van de organisatie en de werkdruk voor de agenten toenemen. Voor dit onderzoek maken we gebruik van extracten uit de politiedatabase. Deze extracten bevatten informatie over waar en wanneer criminaliteit heeft plaatsgevonden. Denk hierbij aan overval, straatroof, woninginbraak en geweld. Het is nu al de zoveelste keer dat gestolen wordt. Politie. Plaats 15. Met verschillende statistische modellen proberen wij aan de hand van deze informatie voorspellingen te doen over de hoeveelheid incidenten binnen een bepaald gebied en binnen een bepaalde tijdspan. Deze voorspellingen zullen later dienen als basis voor staffingmodellen en leveren de agenten de aandachtspunten die ze tijdens hun dienst kunnen gebruiken. Goedemiddag en welkom allemaal. Tijdens deze korte briefing. Ik wil een paar dingen even doorgeven. En namelijk als volgt dat de methoden die ontwikkeld zijn voor de REPROPOL die geven aan dat er op de dinsdagochtend opmerkelijk meer winkeldiefstallen plaatsvinden dan normaal. Weet wel wat de overeenkomsten zijn tussen de diefstallen? Dat is nog niet helemaal duidelijk. Wel hebben we gezien dat het niet één bepaalde dadergroep of bepaalde daders gaat. En de wijze waarop de diefstallen worden uitgevoerd? Nou, dat is zoals jullie weten de welbekende hit-and-run winkeldiefstallen, waarbij iets gepakt wordt en de dader hard wegrent. En voordat de winkelier doorheeft wat er gebeurt, is de dader natuurlijk al een paar straten verder. We zullen er extra aandacht aan besteden. Helemaal goed, duidelijk. Verder nog vragen? Dan mogen jullie aan het werk. Dankjewel voor de aandacht. We zijn geïnteresseerd in spatiotemporal modellen die de samenhang tussen niet-naburige wijken kunnen modelleren. Ook belangrijk is dat decisionality, en daarmee bedoel ik terugkerend patronen, bijvoorbeeld per jaar, per maand, per week, en de speciale dagen goed meegenomen worden. Dit project is een samenwerking tussen het Centrum Wiskunde en Informatica, de Vrije Universiteit en Politie Amsterdam-Amsteland. Het is nu al de zoveelste keer dat gestolen wordt. Politie, plaats 15. Ik zie iemand voorbij rennen. Met een zwarte muts, zwarte jas en een zonnebril. Zet de achtervolging in.